werkt het precies vandaag? Dat weet ik niet. Hoe werkt het? Hoe werkt het vandaag? We gaan dit kartje maar aan. Ja, en dan we gaan of misschien met een groep mensen. Of misschien op de geuren van de alcohol. Kan ook, hè. Dan krijgen we er een mooi kruisje. Geweldig. Mooi Elfsteden kruisje. Helemaal mooi. Wat kunnen de mensen hier halen bij u? Hier kunnen we de stempelkaarten ophalen. Er staan netjes op naam in de map. Dus dan komen ze kaartjes halen en dan kunnen ze gaan klunen. Waar zijn we nu? In Steenbergen. En wat is jouw strategie? Ja, gewoon alles afgaan. Ik wil dat kruisje gewoon binnenhalen. Maakt me niet uit via welke volgorde, ik wil dat kruisje gewoon hebben. Hoe word je Prins Carnaval? Dus ze hebben mij zelf benaderd van, goh, zou jij Prins Carnaval van Strienestad willen horen? En toen heb ik ja gezegd. Heeft u er een beetje zin in vandaag? Heel veel zin in. We gaan lekker van kroegje naar kroegje, hè? Lekker klunen. Wat is de bedoeling van deze deur? We zijn de deurlopers, de Friese deurlopers. Dus ja, dan moeten we de deur meenemen, toch? En is het niet een beetje onhandig met zo'n deur? Ja, dat is altijd wel een beetje. Maar Elfstedentocht te lopen is afzien, hè? Hoe gaat het met het lopen van de tocht? Ja, we zijn echt lang onderweg geweest. Het was heel zwaar, dat wel. Geen blaren, ja, zij wel, deze. Maar dat komt goed. We blijven in Sloten. Waarom blijven jullie in Sloten? Nou, dat is gewoon mooi. Ja, mooie omgeving. En daar is het ijs ook wel gewoon, hoeven we niet te veel te klunen, hè? Ja. Binnenkort kom ik weer voor de Elfstedentocht. Dan gaan we echt klunen, hè? Want dit is zomaar nep, maar wel heel leutig, hè? Zal ik maar zeggen. En weet u ook, we zijn nu in Hinderlopen, maar hoe zeg je dat in het Fries? Hinderlopen in het Fries? Nou, ik heb geen idee. Nu een gokje doen? Hinderlopen? Hielpen. Hoe? Hielpen. Dat lijkt toch niet op elkaar? Nee. Tot hoe laat gaan jullie door vanavond? Ik hoop 4 uur, maar ik kan niks beloven. Ik ben wat ouder, ik denk 2 uur. En wat is het leukst van vandaag? Wat ik het mooiste vind is het evenement aan zich, van, dat het voor de eerste keer is. En dat er al zoveel mensen zijn. Dat is echt mooi.